Geen zoet water, geen leven. De doeners van de VVD hebben bijgedragen aan een goede zoetwatervoorziening in ons gebied. En de VVD vindt dat het ook zo moet blijven. Veilige dijken is een kerntaak van het waterschap. De VVD vindt dat ontzettend belangrijk, zeker omdat dat zorgt voor een goede economie. En we verdienen hier nu eenmaal met ons allen ons brood. En dat moet ook zo blijven in de toekomst. Klimaatverandering is een hele grote opgave voor het waterschap. De VVD vindt dat we dat ook gezamenlijk op moeten pakken. En zeker ook met een heel stuk innovatie. Dat we op nieuwe manieren aan klimaatverandering kunnen werken. Samenwerken met u als burger, overheden, andere overheden, bedrijfsleven. Een heel belangrijk punt voor de VVD om die gezamenlijke vraagstukken ook op te pakken. En de VVD vindt dat we dat op een haalbare, betaalbare en behapbare manier moeten doen in de toekomst. Mijn naam is Frank van Oorschot, lijsttrekker voor de VVD voor het Waterschap Hollandse Delta.